Oké, okay, kom op. Ho. Ja. Zo achter standbeentje langs. Ho. Oh, ho. Oh. Kom op. Dit zou wel eens een kans kunnen worden. Dat is de kans op een voorsprong. Weggewerkt. De kans. Jongen, kom op. Hallo kijkers van Gaz Games. Hier zijn we weer met een nieuwe video en zoals jullie zien zijn we bij FIFA. Dit is echt een ontiegelijk lange tijd geleden, maar ik ben hier dus niet alleen. Ik ben hier samen met Guido. En ja, wij gaan een potje FIFA tegen elkaar doen. Dit zijn jullie natuurlijk helemaal niet gewend van ons, maar ja, ook wij spelen FIFA. Ik heb in ieder geval gekozen voor Atletico Madrid. Madrid gewoon puur. Madrid! Ah, Atletico Madrid. Jammer joh. En ik ben Fenerbahce. Heb jij nou een overtreding gemaakt? Ja. Wat? Dat heb je gedaan? Nee. Niks. Oké. Okay. Ja, okay. Daar gaan we alweer. Maar niet uit joh. Oh nee, van Persie nee. Gewoon. Van Persie gewoon op de counter. In ieder geval, Guido is de Fenerbahce. Fenerbahce, om ook wel beter te zeggen. Want anders kijk dat ik haat, dus voor de mensen die Fenerbahce zijn. Maar dat is Turki, Forza. Turki, Turki. Precies. Hey, nou, geef die bal. We hebben een last van een slome ballen, jongen, jongens. geef eens hier. Hey joh. Hier. Hey joh. Dankjewel. Doei. Ik ga gewoon even in de aanvalmode. Hoppa. Op. Oh. Pas op, ik draai mijn hand niet om voor een rode kaart, hè. Je weet het. Oh. Oh, oh. Ja, niet joh. Easy. Joh. Wat voor keeper heb je eigenlijk bij Fenerbahce? Ik heb klamme handjes, Dylan. Klamme handjes? Oh. Oh, nee. Wat mogen we van vandaag? Nee. Dat gaat niet gebeuren, kijk maar. Nee. Oh! Dankjewel, man. Nee. Oei. Come on! Oké. Een chrono. Kunnen ze daar wat mee? I got these nuts. Ik zie het. Wat een jammer, zo'n chrono. Ja, kom op. Griezmann, rennen. Rennen. Een shirtje trekken, hè? Je weet het. Weg. Doei. Dit zal wel eens een kans kunnen worden. Krijgen een vrije trap op een gevaarlijke plek. Gewoon en gelijk draai. Oh shit. Ah, blokkie. There we go. Blonkie. Hey, weer een blonkie. Godsamme. Rustig die bal uit en... Nee, die is voor mij. Nee, niet naar hem. Zeker wel. Oh. Geef maar hier. Ja, dankjewel. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Gaat hij schieten? Nee, shit. Keepertje was te snel. Tuurlijk, is mijn Turkse trots. Oké, en deze is voor mij. Hop. Okay. Oh, en daar gaan we weer. Ren. Wat de wiel doen is wat, joh, luie. Ze bouwen rustig op, loerend op een opening. Ja, nou, okay, die is toch voor mij. Goed, een cornertje voor jou, zo slecht is ook weer niet. Ik ga gevaarlijk. Een hele sneaky corner plaatsen, kijken of het werkt. Godin. Nou, ik bedoel, was helemaal niet verkeerd. Oh. Oké, okay, nog zo'n sneaky cornetje dan, alleen dit keer. Of donder met je kookie. Heb ik een keepertje, man. Shit. Ja, nee, maar hij ging iets te hard. Ik wou hem voor de keeper doen, zeg maar. Oh, geen counter. Zo. Niks ervan. Als ik daar uitbrak, jongen, had je alleen maar gewoon rood kunnen pakken om mee te stoppen. Ai, ja, jij nu ook bijna. Nee, joh. Ja, oh. Nee. Oh, als die het bal doorkwam. Oh, zo. Nou, rustig wat? Maar hoor. Je moet niet omver te gooien. Nee, jij moet gewoon met je poten van die bal afblijven. Nee, jij moet met je poten van die bal afblijven. Hier. Oh. Zo! De scheidsrechter. Nee, dit kan je niet maken, vriend. Deze shit gaat echt gewoon veel te ver. Oh. Ja, paniek. Ja, hij gaat richting doel van de tegenstander. Dus kijken wat nee, nu is paniek. En het schot. Wow. Ja, zo'n cornetje. Keeper, waarom ren je dan niet naar die bal toe? Dat scheelt weer een corner. Ik vraag me af, hè? Nou? Ik heb iets gedaan. Ik heb nu ook gewoon geen commentatoren meer. Je hebt helemaal geen commentatoren meer. Oh. Nee. Ja, lekker, man. Van Engels naar nul. Dus ik hoor... Oh, net. Dat ook alleen publiek. Maar aan de andere kant... Het is op zich wel veel chiller, hoor. Het heeft ook wel wat, inderdaad. Ja, want als je heel het even te napel... En Jurie Mulder in je oren hebt lopen schreeuwen. Oh, Jurie Mulder, man. Dat is een walgelijk man. Uitspel, man. Dankjewel, hè. Jurie Mulder is een walgelijk mannetje. Ja, maar ja.
Oh, ja, lekker balletje hoor. En afkappen. Ja, doei. Ho! Oh. Oh. En... Boom! Een schot. Oh. Ja, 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 dat is de 1-0. Ik bedoel, die ging wel heel lekker de boots in, hè. Stelt niks voor deze week, maar ik zoek toch wat die 1-1 weer. Ja, ja. Poef! Tonk! Oh, oh, wat doe je, wat van de video? Hoppakee, ja, weet ik ook niet. Je denkt het is ballet. Het lukt deze solo. Oh nee, de solo's lukken altijd heel chill op het begin, maar dan niet meer. Zo. Nou, is die ene man die gewoon even niet voorbij kwam. Oh! Tegenstanders nu in balbezit. En rennen, rennen, rennen. Nee, nee, nee. Nee, shit. Gewoon voor het doel lang spelen kan allemaal. Rondspan maar. Ja, dat deed Karsdorp ook een keer. Zo. De paas wordt eruit gehaald. Oh. Gevaar voorbij. Shit. Ik wou net poeieren, maar. Alper Potter. Oh, nee, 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 nee. Ren. Pak hem. Nou, hij gaat schieten, of probeert hij toch nog dichterbij? Ah, dat deed jij zelf! Ik deed helemaal niks! Deed jij dit dan ook? Over de zijlijn, maar dat is gewoon een verdedigend werk, hoor. Oh, nee, kut! Mislukte, dat deed ik niet goed. Oh. Zee, joh. Oh, nee, nee, nee. Dat was gruwelijk mooi. Nou, oh! Wat een doelpunt. Zoals ik zei, het was om toch wel de ene. De ene. Nee, joh. Die had ik echt niet aan zien komen. Weet je, ik skip hem gewoon speciaal voor jou. Oké, okay, dankjewel. Ik doe gewoon jou die pijn om jou gewoon die pijn te besparen, weet je. Ja, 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 snap ik. Ho, nee, en door, en lopen. Hier, Griezmann. Huh? Ga ik even blesseren, hè, dat weet je. Oh, ja, dan heb je echt geen verpersje meer. Zo, nou, je kan toch alleen maar aannemen in de balverliezers wat dat betreft. Nee, shit, ik wou net... Hoeveel man sta je fucking in de aanval? Ja, dat is elke keer bij Atletico Madrid zo. Ik sta gewoon op gemiddeld, hè. Oh, jeetje. Hier, oh, ja, nee. Camero, neem de bal dan ook gewoon mee. Nou moet ik weer verdedigen. Tegen Sen. Ja, als dat zijn naam is. Er staat helemaal niemand voor! Wat doe jij nou? Nee. Hij schiet hem gewoon recht naar boven. Hij probeerde volgens mij het ruimteschip boven het Atletico Madrid stadion te pakken. Heb je mazzel mee dan? Ja, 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 nee. Oh, dat was echt een flinke bodycheck. Hier, publiek klap op, man. Ja, hey, joh. Oh, oh, nee, nee, nee. Shit. Ja, nog één. Kom op. En hij is de bal kwijt. Nee, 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 nog voor eentje voor de fucking pauze. Nee. Griezmann. Nee. Komt het schot? Oh, fuck. Fluit maar. Oh, oh niet. Oh, jawel. Oh, shit. Die bal ging erin, dat zie je. Ja, kijk maar, hij rolt heel rustig door. Die had sowieso gezeten. Maar 1-1. Jij hebt wel meer schoten op doel, trouwens. Ja, ik creëer kansen. Ja, die van mij vliegen toch ergens anders heen. Maar goed, we gaan verder in de tweede helft. Vol goede moed aan voor de tweede helft. Dus ik ga niet eens wisselen. Ik ga niet eens moeite doen. Tony? Dan zou wisselen. Of trouwens met team. Thiago. Oh. Nou, dat kan gevaarlijk worden. Ja. Ik zei net, ik heb vertrouwen in mijn team. Oh, shit, sorry. Dat hoort ook bij mijn team. Ja, de keeper hoort er ook bij. Keepertje doet mee natuurlijk. Ja, kom op. Nee, shit. En het spel. Ja, dit gaat. Ja, dat scheelt niet veel. Even die bal weg bij het straf. Zo. Nee. Jij gaat gewoon weer terug naar het strafschopgebied. Ja, niet net die van mij natuurlijk. En de bal gaat weer terug. Hoppakee. Zo. Ja, dus je had net al voordeel en dan ga je ook nog je dit doen. Ja, met een andere speler, dus dat kan geen kwaad meer, hè. Nee, nee. Oh, die raakte hem bij. Nee. Denk het. Die heeft zeker pijn aan zijn bovenlichaam. Maar je denkt dat David Luiz in je team speelt. Nee, ik heb wel Felipe Luiz, dus... Hij probeert het met... Oei! Kom op! Krullenpolleke! Ik wil steeds 1-1, hè. Sowieso ga ik het winnen, ik voel het gewoon. Oké, kom op. Oh. Ja? Zo achterstand, beentje langs, hoor. Oh. Kom op. Dit zou wel eens een kans kunnen worden. Dat is de kans op een voorsprong. Weggewerkt, de keeper. Jongen, kom op. Wat? Dylan, ik kan me één ding zeggen, jongen. Gaming chair, jongen. Ja, dit is allemaal een gaming chair, jongen. Echt. Oh, nee, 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 nee.
gewoon poeieren. Die ontspannen, jongen. Gaat op het doel af. Zo! Hij zit er goed bij en heeft... Dan zet ik mijn gaming camera even in een andere positie neer, zo. Hoppatee. I got these nuts, jongen, echt. Oh man, we gaan toch niet 1-1 spelen, hè? Spelen we heel de dag al. Ja, de hele dag dat wij FIFA hebben gedaan, hebben we 1-1 gespeeld. Dus het kan niet nog een keer. Zoeken telkens de vrije man, zodat de ruimte ontstaat. Nee. Ja? Camero. Nee, laat me nou nog schieten. Ik liet je ook schieten, maar ik blokte wel daarna de bal. Nee, joh. Zo joh! Oh, sorry! Kiek, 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 en... Ja, ja, gele kaart. Dus hij steeds stunt. Hij deed hem door zijn hoofd heen, die gele kaart. Kan allemaal. Ja, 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 ja. Kartel. Oh. Ja. Wat? Uitstekend geplaatst. Pak hem. Ja. Hij is een slijt, vrolijk verder. Och, ja, dat gaat natuurlijk niet lukken, hè. Volkan, nee, Shep. Nee, nee, ja, ja, oké, okay, en nou rennen. In de buurt van het doel. Gaat die uit, op de aanval, oh nee, verdomme, oké, okay, ik ga gewoon ultra aanvallend spelen, zo. Doen we normaal? Met fucking Atletico, ja? Prima actie. Ah, maar schot. Oh, shit, sorry. Niks ervan. Niks te van. Zo, die heeft een hersenschudding. Ja, je hebt in ieder geval inderdaad iemand in het publiek een hersenschudding geschopt. Dus, mooi gedaan. De bal komt niet eens in de buurt. Oh nee. Hij komt nu waarom? Oké, okay, laat me nou gewoon spelen, ja? Laten we en dan daarheen. Ja. Fucking Griezmann. Ga dan naar de bal toe, man. En hij is de bal kwijt. Nee. Ik kom er niet meer langs. Wat? Oh. Oké. Okay. Dan maar via die kant. Oh, dat kun je echt niet maken. Gewoon een rood. Een geel. Ik vind die scheids heel erg op Gregory van der Wiel lijken. Ja. Ja, ja, eigenlijk wel. Nee, oh. Nee, oké, okay, gaat nog goed. Ja, oké. Wie weet, een kans op. U? U? Diago. Terug. Ze spelen ja. De bal rustig nee. Nou. Nee, niet nog een gele kaart, jongens. Ophouden nou. Wie is deze nou? Voor jou? Oh! Oh! Dit is de moment. Wacht, weet je wat? Ik doe even een dillentje. Tweede doel, man. Goed werk van de godsamme! Waarom met nou weer in de muur? Even die bal weg, even de rust in je team en let's go. Ja, dit wordt dadelijk weer 1-1 hoor. Ach ja, ik accepteer een rematch, hoor. Dat ziet er kansrijk uit. Gaat die voor een schoen? Ja, ja. Daar komt hem! Oh! Maar, er zijn nog minuten op de klok, hè? Ja, er zijn nog minuten. Maar dit vond ik geen mooie goal. Echt verrassend is het. Ja. Ik wil hem toch even indrijven. Hier, kijk. Ach, daar drijf je mij niet zoveel ermee. Ja, ze laten even. Oké, okay, nou, dan gaan we weer verder. Oh, ja, solo, incoming. In een break, incoming. Nope. Maakt zich wellicht al op voor een schot. Oh, het ging al bijna ook, hè. Voor de keeper. Atletico Madrid mag het spel hervatten met een corner. Nee, daar staat de keeper. Shit, sorry. Wat? De scheidsrechter geel geven of laat hij het hierbij? Oh, ik dacht even panel. Tuurlijk niet, maar hoezo nou denk jij nou weer een panel wanneer zoiets gebeurt? Nou, omdat die fluit in de 16 meter. Ik weet ja. Niet wat er gebeurt. Oh, ja. Dit kan de keeper redt. Kom, rebound. Nee. Hij werkt de bal weg. Komt hij bij een medespeler terecht? Atletico Madrid. Kan maar is het iemand ultra aanvallend, of niet? Is het een merk, hè? Ah, je bent wat meer voor mijn doel. Heel veel meer voor je doel. Kijk dan, mijn spelers staan gewoon tot aan mijn helft. Meer niet, wat? Overtreding en hij heeft al nou, ik deed toch niks. En ik kan vertrekken. Het is aan de wat daar helemaal ook nog? Ja, ik weet ook niet wat je deed dan. Ja, ik ook niet. Oh. Oh. Mogelijke nee. Dat is het. Gaat hij het redden? Oké. Ik sta nog voor. In een match weet hier een hoekschop te versieren. Oh. Nee! Oh, kom op, man! Sjo, ik probeer alles, hè? Oké, snel door. Kom op, Atletico. Nee! Hij gaat richting doel van de tegenstander. Stop! Nee! Nee! Oei, oei, oei! Oké, nou rennen. Oh, dat mag gewoon. Ja, dat mag gewoon. Nee. Hij heeft al geel. Nee. Kijk, zweet op zijn bakkes. Krijgt die rood? Ja hoor. Ja. Huh? Oh ja, daar komt ie. Maar laat eerlijk zijn, dit was geen overtreding. Nou, niet echt, nee. Ik zie FIFA is echt veel te... Nou ja, hè? Oké, okay, nou ja. Even een afstand poeien. Kijk, die speler wegduwen.
Nou, dat was niet echt een poeier trouwens, maar... Oh nee. Ik sta met helemaal niemand achteraan momenteel. Dat dacht ik niet. Ik zag hem al aankomen. Dit is voor de tegenpartij. Wat gaan ze doen? Oh, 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 hockey. Nou, hij gaat schieten. Of probeert hij oh, hey, te ja, komen? De overtreding. Oh, zeg je nou met je overtreding? Zo. Nog slechts 4 luttele minuten te gaan. Zo, die ging wel heel ver terug. Dat was niet de bedoeling. Oh, dit ja. Is een grote kans, oh hoor. My god, maak die 3-1. Laat me safe stellen. Van de corners die de nog ja, met de corner dan. Zo! Man! Deze keeper laat zich oh, nog een cornertje dan. Hou op! Kom op, kom op. Zijn er ook gewoon 3 man daar gewoon. Oh. Weer een corner of wat? Ja, weer één volgens mij. Nog een cornertje, kom op. 5 minuten extra tijd, het blijft nog even spannend. Wat oh, man, waanzinnig wat is dat? 5 minuten extra tijd, het kan nog, het kan nog, het kan nog. Het kan nog steeds, ja. Het is de maximale aantal minuten. Maar, oh, no. Nee, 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 nee. Nee, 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 nee. Weg, ja. Oké. Nee, shit. Alper, ik sta maar... Nee, nee. Ga weg. Zo! Naar die toe. Doorkoppen, doorkoppen. Nee. Daar komt nog een laatste aanval aan. En ah, je hebt oh, nee, nee, nee. Yes, ik heb gewonnen. Die laatste 5 minuten, die gingen zo snel. Ja, die gingen heel erg snel. Holy shit. Maar ik heb gewonnen. Het scheelde niet veel. Ik moet zeggen, we hebben eigenlijk best wel gelijk gespeeld. Alleen ja, ik heb er eentje meer in kunnen prikken. Ja, wil jij een revanche? Ik wil heel graag een revanche. Mensen, dan beloof ik jullie dus dat binnenkort nog een FIFA video te zien zal zijn. En dan zullen ik en Guido een revanche hebben. Waarschijnlijk wel met andere teams. Maar dat zullen we nog maar even zien. In ieder geval voor deze video wil ik jullie allemaal weer heel erg bedanken voor het kijken. Als jullie het leuk vonden, doe natuurlijk dan eventjes een blauw duimpje omhoog. Vergeet niet even te abonneren als je nieuw bent. Abonneer natuurlijk even op Duffy. En dan, of Duffy Games, laat ik het zo zeggen. Dat is wat makkelijker. Ja joh. Link staat in de beschrijving. En mensen, dan zie ik jullie weer in de volgende video. Later. Ja, maar hij komt nu boven.